De Gruttenam zeggen naar de training van de Ljouwerters die het joert onder de leiding stiert van Sipke Hulshof. De Fries docht ek mooi aan de cursus en met Sjen litten hoe hij een training jouwt. Deze dag wie in samenspraak met Cambuur organiseert met de KNVB. En ik mocht me gelukkig prijzen dat ik de training doen moest voor de cursus. Het was geen examentraining, het was gewoon een onderdeel, een dagdeel van de cursus. En ik mocht de training leiden bij Cambuur. Wat natuurlijk fantastisch is. Ik werk elke dag met deze jongens. Maar Joert als hoofdverantwoordelijk is natuurlijk altijd wel heel erg lekker. Hoe deed hij het? Ja, tot nu toe heel goed. Geassisteerd door Timo Klompen. En dat gaat fantastisch. En ik moet zeggen dat het aardig niveau is aan de dag wordt gelegd hier. Waarom is dat nou zo belangrijk, zo'n praktijktraining? Ja, goed, voor ons zijn dat momenten. We staan niet elke dag voor de groep als eindverantwoordelijke. Op dit soort momenten kunnen we wel die ervaring opdoen met goede spelers in een mooie setting. Dus dat is voor ons is dat een mooie ervaring. Na aanrin van de training is Sipke Hulshof tevreden. Nou, de puntjes die ik zelf eruit haal, dat is denk ik 2 keer prima slagen. Nou, dat zijn ook de momenten die ik gewoon onjaar. Maar voor de rest vond ik het een geweldige training. Hij maaien hoopt het te jaren of een slag is van zijn cursus.